autopatrouille. Hoi kleine Katie. Hoi kleine Amber. Zo te zien hebben jullie veel plezier terwijl jullie spelen in de zon. Oh nee. Wat is er, kleine Katie? Wil je over het spoor rijden om hem op te halen? Wees voorzichtig. Wat is er? Zit je wiel vast? Oh nee! Denk je dat we de autopatrouille moeten halen, kleine Amber? Goed idee! Geen zorgen, kleine Katie. We zijn terug zo snel als we kunnen. Jongens, we hebben jullie hulp nodig. Kleine Katie zit vast op het treinspoor. Kunnen jullie komen om te helpen? Perfect. Laten we gaan. Wat gaan jullie eerst doen? Waar ben je, babbelpom? Vliegen om te kijken of er een trein aankomt. Goed idee. Aha. De autopatrouille is onderweg. Oh nee, daar is Troy. We moeten hem direct laten stoppen. Troy, de trein komt deze kant op. Wat gaan we daaraan doen? Gaan jullie je snelheidsbooster gebruiken om hem in te halen en te stoppen? Goed idee, Matt. Snel! Hij kan je niet horen, Matt. Probeer het nog eens. Langzamer rijden. Kleine Katie zit vast op het treinspoor. Phew, dat scheelde weinig. We moeten kleine Katie van het spoor halen. Hebben jullie een idee? Gaan jullie haar van het spoor aftrekken? Goed idee. Oké, Frank, je zult heel hard moeten trekken. Harder, Frank. Goed werk.
Je kan weer doorrijden, Troy. Wat is er, kleine Amber? Je bal ligt nog steeds aan de andere kant van het spoor. Nou, zo te zien hebben jullie nog een missie, jongens. Goed werk, autopatrouille. Tot de volgende keer. Hey Troy, wat een mooie dag vandaag, hè? Het is nog een lange weg tot het volgende station, Troy. Wow! Zie jij dat ook, Troy? Troy, remmen! Hard remmen! Er ligt gevaar op de loer. Harder remmen, Troy. Gebruik al je kracht. Phew! Gelukkig, Troy. Dat was op het nippertje. Wat is het, Troy? Waar maak je je zorgen om? Aha, je moet het volgende station halen om materiaal bij Tom af te leveren. Geen zorgen, Troy. Ik ga met de politieauto en Frank de brandweerwagen zoeken. Zij zullen je uit de problemen helpen. Hey Matt, hey Frank, Troy heeft jullie hulp nodig. Je moet er onmiddellijk heen. Volg mij. Daar. Kunnen jullie Troy nu zien? Hey Troy, Matt en Frank zijn er om je te helpen. Dus, wat doen we met die grote steen? Troy moet het volgende station halen. Deze steen is te zwaar voor je, Matt. Oh-oh, Frank. En ook te zwaar voor jou. Wat bedoel je, Matt? Inderdaad, de bouwplaats is een klein stukje verderop. Daar wil iemand ons vast wel helpen. Zullen we de steen naar de bouwplaats trekken? Heeft iemand een idee? Wat ga je met die deken doen, Matt? Goed idee, Matt. Laten we de deken en de metalen kabels gebruiken om de steen te kunnen trekken. Fantastisch! Kom op, jongens. We zijn er bijna.
De bouwplaats. We zijn er. Hey, het is Charlie de kraan. Laten we hem om hulp vragen. Hey Charlie. Matt en Frank hebben je hulp nodig. Deze steen blokkeert de weg. Kan jij ons helpen? Wauw, Charlie. Jij bent echt heel sterk. Goed gedaan. De rails is weer vrij, jongens. Bedankt voor je hulp, Charlie. Ik zal maar weer snel gaan, Troy. Doei. Goed gedaan, Matt. Goed gedaan, Frank. En jij ook, Charlie. We hadden dit nooit gekund zonder jouw hulp. Doei, Matt. Doeg, Frank. Tot de volgende keer. Hey, Matt. Drukke nacht. Goed zo. De stad is ook heel rustig. Het lijkt erop dat alle onruststokers ook slapen. Sst, Matt. Hoor jij ook iemand huilen? Of hoor ik het alleen? Laten we gaan kijken. Kijk, het is Ben de tractor. Hey Ben, heb jij iemand horen huilen? Laten we het aan Jerry, de vuilnisauto, vragen. Misschien weet hij het. Hey Jerry, sorry dat we je wakker maken. Maar heb jij iemand horen huilen? Niet hier. Laten we in die straat kijken. Dat is Suzy, de kleine roze auto. Hey Suzy, wat doe je hier? Wat is er aan de hand? Oh, de lampen doen het niet. En het is donker. Ik begrijp het. Je kan nu niet zoveel zien. Het komt goed, Suzy. Je bent in goede handen. Kan je je koplampen aandoen? Oh, je koplampen zijn ook kapot. Ik snap dat je bang bent. Geen zorgen, Suzy. Matt brengt je veilig naar huis. Wat doe je, Matt? Wat is er? Aha, Frank is dichtbij en zo kan hij jou makkelijk horen. Hey Frank, we hebben je hulp nodig. Suzy moet naar huis, maar haar koplampen zijn kapot en het is donker. Wil jij ons helpen, Frank? Dankjewel, Frank. Kunnen jullie Suzy naar huis brengen? Geen zorgen, Suzy. Matt en Frank brengen je naar huis. Horen jullie dat geluid? Waar komt dat vandaan? Kijk die schaduw.
Het lijkt wel een eng monster. Zullen we de andere kant op? Oh, het is Billy de Bulldozer en hij is aan het slaaprijden. Billy, hey, Billy, wakker worden. Billy, kan jij ons de weg naar het centrum van Autostad vertellen? Bedankt, Billy. En de volgende keer niet meer rijden als je slaapt. Tot ziens, Billy. Kijk, Suzy. Je bent weer veilig thuis. Slaap lekker, Suzy. En vergeet niet om morgen als eerste je koplampen te maken. Met Frank, tot de volgende keer. Doei! Autopatrouille. Hoi Touw, wat rijd jij snel? Vanwaar die haast? Oh, vanavond is het Chinees nieuwjaar. En jij moet eten bezorgen bij alle bewoners. Dat is heel aardig van je. Wauw, zag je dat, Touw? Oh jee, is dat een monster? Nou, daar gaan wij niet achteraan. Laten we de autopatrouille bellen. Hoi jongens, jullie zullen het nooit geloven, maar Touw zag een monster in de straat van Autostad. Kom op, jullie moeten iets doen. Snel! We zijn er! Autopatrouille, luister goed. Nian is een monster. Eens per jaar, aan het begin van een nieuw jaar, komt hij tevoorschijn om te eten. Touw zegt dat er twee manieren zijn om hem weg te jagen. Ten eerste, hij haat rood. Nou, Frank is al rood. Dan moeten we nog zoveel mogelijk geluid maken om hem weg te jagen. Gelukkig, Touw heeft een paar rotjes mee. Matt heeft een plan. Volg hem. Oh, je probeert de aandacht van het monster te krijgen. Goed idee, Touw.
Wat is dat, Hector? Jongens, Nian, het monster komt eraan. Verstop je. Nu! Jij bent nu touw. Het werkt! Kleintjes? Wat doen jullie nou? Wilden jullie een speciale dans voor touw uitvoeren omdat het Chinees nieuwjaar is? Dat is heel lief. Maar jullie hebben ons wel laten schrikken. Vannacht heeft touw aan iets lekkers gewerkt. Wie heeft er honger? Wat een leuk feest. Ongelooflijk, touw. Heel erg bedankt. Gelukkig nieuwjaar allemaal. Tot de volgende keer.